Commissaris John Jorritsma had het er joet maar druk mee. Hij reizigt kriskras de provincie terug om met mensen te praten, de rol van de provincie te benemen en vanzelfs omdenken te vregen van de provinciale verkiezings van 2 maart. Zo wie de commissaris ook even bij de sporthal in Waardwoude. Daar heb schilders onder het werk binnen. En die gaan net zo volle op bij de verkiezings. Ik stem ook nooit, dus... Nee? Nee. Straks met de provinciale verkiezingen ook niet? Nee. Liet de commissaris het net jaren. Als ik zeg John Jorritsma, wat zeg jij dan? Helemaal niks. Dat is die man die hier verderop staat, in dat mooie pak. Oké, dat is heel pakken hier. Zwarte pak, commissaris van de Koningin. Hij komt het een beetje promoten, de verkiezingen, maar dan moet hij eigenlijk ook bij jou komen dus. Nou ja, ik kan het proberen, maar... Ik zal hem even vragen. Oké. Daar, Jorritsma. Goeiedag, Ron. Daar. Wat hoor ik nou? Hij wil niet stemmen. Niks met de provincie te maken hebben. Ja, in principe niet, nee. Om de provincie of om... Nee, is dat... omdat... ja, ik moet er maar bijhouden wat jouw mening is, Ja. wat je wilt doen, zeg maar. Ja. En dat interesseert me niet echt zo heel veel. Of Ronnie Oertsjoeg is om oer zijn fjouwerweekend zijn stem uit te brengen, is nog maar de vraag. Ja, mooi. Heel leuk. Ronnie overtuigd? Maar ja, zoals hij brengt wel een beetje, maar... Ja. En zak je de stoet verder naar de vensterskwal in Waardwoude en een agrarisch bedrijf in Makkingeer. Wat mijn doel is mensen bewust maken van het feit dat wij straks weer in maart naar de stembus gaan. Dat wij Friesland een provincie zijn die gedragen wordt door alle Friezen. En dat je dan ook gebruik moet maken van jouw stemrecht. Joen is dan het slotakkoord in Ljouwert. Waar de commissaris een peteer had met hbo-studenten over de toekomst van Friesland en hoe de verkiezings.